De blaadjes vallen alweer op het Keverbergplein en nog steeds is niet duidelijk wat er met het plein gaat gebeuren. Voor- en tegenstanders willen dat het plein wordt aangepakt, maar de meningen over het sluiten van de wegen zijn verdeeld. De gemeente heeft besloten om een onafhankelijk onderzoek te laten uitvoeren. En nog steeds vraag ik me af, hoe is het mogelijk dat zo'n prachtig plein, misschien wordt het nog mooier met een zelfsturing, zoveel commotie teweeg kan brengen? Maar het is toch niet het grootste verkeersknelpunt van Nederland? Ik ga het bijna denken. Nee, dit is niet het grootste verkeersknelpunt. Wat natuurlijk wel speelt is dat het door het kasteel en door de komst van de IJsselon natuurlijk Kessel wel erg in trek is geworden. Waardoor het ook drukker is, waardoor er meer mensen zeker in de weekenden Kessel bezoeken. Dus we moeten wel goed kijken naar de verkeersstromen die daar plaatsvinden. Dat is dan ook een vraag van, speelt dat Keverbergplein nou een onderdeel in die verkeersproblematiek, mocht die er überhaupt ook zijn. En dat is de reden waarom ik het in ieder geval verstandig vind om een onafhankelijk bureau, en dat is in Nederland een heel gerenommeerd bureau op verkeerskundig gebied, om die te vragen, kijk daar nou eens naar. Buurtbewoners van het Keverbergplein maakten met de gemeente een plan om het plein aan te passen. Onderdeel van het plan was het afsluiten van twee straten. Een actiegroep is daartegen en protesteerde met het ophalen van 350 zienswijzen. Wij willen graag zien wat de noodzaak is om die straat af te sluiten en wat de meerwaarde is om de straat af te sluiten. En eigenlijk om terug te komen to the point is opknappen van het Keverbergplein. Waarom is het zo erg? Omdat vooral oudere mensen, dat is een doorgangsweg richting kerk, begraafplaats, huisartsenpost. En voor die mensen is het gewoon van goed bereikbaar kunnen zijn. Raadslid Roel Boots, die eerder vragen stelde aan het college, is positief over het instellen van het onderzoek. Ik ben positief dat er een onderzoek komt. Daar heeft onze fractie ook al enkele keren om gevraagd. Onderzoek had eigenlijk eerder gemoeten, maar beter laat dan nooit. Wel bijzonder dat de actiegroep zegt dat er geen communicatie is geweest vanuit de gemeente. Als het college ziet dat het proces dreigt te escaleren, moet het durven in te grijpen door een helpende hand te bieden, deescaleren en partijen samen aan tafel brengen om er gezamenlijk uit te komen. Daarom ben ik nog steeds een voorstander van het aanstellen van een mediator. Ik ben ervan overtuigd dat mensen er samen uit kunnen komen. De verschillen lijken groter dan dat ze zijn. Als je in ieder geval de publicaties leest, dan heb ik wel vraagtekens van, god jongens, hoe zitten jullie nou in die wedstrijd? Probeer toch met elkaar, tot elkaar te komen. Want volgens mij is iedereen het erover eens dat er iets aan het plein moet gebeuren. En dat je er samen toch iets heel moois van zou kunnen maken. En we staan hier op een klein stukje grasveld. Daarvoor moeten die wegen sluiten. Ja, dan zeggen we dat is natuurlijk te gek voor woorden. Het gaat nog om geen 100 vierkante meter gras. Dan moet je daarvoor een kruising sluiten. Dus ja, goed. Het moet wel zoden aan de dijk zetten, om het zo maar te zeggen. De gemeente liet onlangs weten dat door het beantwoorden en verwerken van de zienswijze het plan vertraging oploopt en dat daardoor de beslissing wordt verschoven naar medio 2018. Ik vind het persoonlijk jammer dat het zo lang duurt. Maar wij zijn ook gegeven aan wet en regelgeving. En op het moment dat iemand hier in huis bezwaar maakt, dan zullen we dat zorgvuldig moeten doen. En iedereen snapt ook dat als je 350 bezwaren hebt, dat kun je niet in een maand tijd even afhandelen. Dat gaat niet. Dat kost gewoon per bezwaarschrift kost dat tijd om dat in te voeren, om dat te lezen, alles wat daaromtrent moet gebeuren, kost gewoon heel veel tijd. Dus de hoeveelheid maakt dat wij daar genoodzaakt zijn om daar de tijd voor te nemen. En nu is het afwachten op een onderzoek. Nou ja, dat onderzoek, wij zijn daar natuurlijk heel blij mee dat er een onderzoek komt. En alleen is voor ons natuurlijk, wat is de vraagstelling waar die mee op pad is gestuurd? En wij zeggen op onze beurt van, wij hadden liever gezien dat er van tevoren met de initiatiefgroep en met ons gesproken werd. Dat zouden wij het mooiste vinden en de gemeente en de dorpsoverleg. Dus ja, dat is gewoon heel, heel jammer. Ik denk dat heel veel mensen weten helemaal niet meer waar het begin was. Maar goed, wat de uitkomst van het onderzoek is, dat zullen jullie accepteren? Als ze aan kunnen tonen dat het noodzakelijk is dat de wegen moeten sluiten, dan gaan wij daar in mee, ja.